die muziek van de Amerikaanse componist Ennio Morricone, dat is volkomen kut. Maar er klopt niks van. Kijk, heurst een half film deur heurst in dit geluid, hè? Maar dat slacht eigenlijk ook, dat geluid. Maar dat geluid dat komt van, en dat zit pas aan het eind van de film. Dan staat die kleine Charles Bronson, die staat onder de ingang van de verloren stad en met zijn handen op rugbon en bovenop zijn schouder staat zijn bruider. Wat je nog? En die bruider die heeft zijn kop in de strup. Dus als Charles Bronson, die kleine Charles Bronson, zal vallen, dan hangt die bruider. Dus dat is een grote verantwoordelijkheid. En dan, een van die boem die schroeft hem door een mondharmonica in het gezicht, ook leest, was wel voordat het valt, en dan moest hij dit weer doen. Ja, nee, maar dat is nou wel zo, want het probleem is, en dat is zo kut, als dat wil spelen, dan is beide handen nodig. En dan heeft hij beide handen, rugbon. Hij doet ook zo, hè? Dus nou heb ik vandoor hem uitgezocht, hoe de muziek zal klinken zonder hem. Dus ik speel nou die scène in Noor. Dus als die voorstellen, ik ben het kleine kereltje, Charles Bronson, en op me afkomt die grote boef, die enorme kerel, een monster van een kerel, Henry Fonda. Well, with your last breath, boy, you can play these folks some music. Dat is verkeerd om. Ja. Maar er was wel Holland gevuld worden.